Unithouders onder de centrale markt die hebben hun beklag gedaan bij TBN Prime Alert dat zij nu veel meer moeten betalen voor hun stands. Dit legden wij voor aan marktmeester Gautam Dhanai van de centrale markt. En de marktmeester die geeft aan dat de standhouders ook eerlijk moeten zijn naar de media en naar de gemeenschap toe. Wat wij hebben gedaan als marktleiding, wij hebben nu een uniforme bedrag welke geldt voor alle standhouders onder de markt. Of je nou een stand hebt van 1 vierkante meter of een unit van 40 vierkante meter, u gaat nu 1 SRD moeten betalen. Wat er voorheen gebeurde is dat mensen met kleinere stands de 1 SRD betaalden, terwijl personen met een grote unit, zoals eentje achter ons als voorbeeld, die betaalden dan 55 cent per vierkante meter. En dat is niet eerlijk, zegt de marktmeester. Daarmee derven wij ook heel veel inkomsten, waardoor wij ook heel weinig terug voor de markt kunnen doen. Maar de lijn is doorgetrokken, want ook bij de parking zal men voortaan veel meer moeten betalen. In plaats van 5 SRD gaat u nu 10 SRD moeten betalen. En er zijn er nog enkele andere maatregelen getroffen, zodat de markt meer kan verdienen. Als ik praat over standgelden, meneer, de marktstandgelden, dan zien we dat we nog steeds hanteren de 1 SRD per dag per vierkante meter. En mensen die een tafel hebben, die betalen 1 SRD per dag per meter. Dus als u 2 meter tafel heeft op de markt, dan betaalt u 2 SRD. Als u een ruimte heeft van 5 vierkante meter, dan betaalt u 5 SRD per dag. Als u een ruimte heeft van 10 vierkante meter, dan betaalt u 10 SRD per dag. Dat bedrag hanteren we hier op de markt. Maar het was ook zo tijdens de vorige marktmeester en de DC, dat ruimtes boven de 20 vierkante meter, of mensen die meer dan 20 meter hadden, die betaalden 55 cent. En het bedrag toen we zagen ook, elke jaar wij geven ons jaarverslag bij de minister en bij het commissariaat ook. En bij de jaarverslag hebben we gezien werkelijk dat er cijfers zijn van ruimtes die meer dan 20 meter zijn, meer dan 20 vierkante meter zijn, die betalen 55 cent per vierkante meter. En het is onterecht en onrecht ook dat mensen die bijvoorbeeld een ruimte hebben van 18 vierkante meter en 20 vierkante meter meer betalen dan mensen die een ruimte hebben van 30 vierkante meter of 40 vierkante meter. Want als je meer dan 20 vierkante meter hebt, dus dat wil zeggen als je 21 vierkante meter hebt, dan betaal je 10 SRD per dag voor die stand. Terwijl er een regel is 1 SRD per vierkante meter en 1 SRD per meter per dag. Dus wat we hebben gedaan, met de DC, de commissaris, hebben we gesproken van kijk, we gaan die standgelden van de markt niet omhoog doen, Tom. Het moet bij wet zijn en er is ook een stadsbesluit ook. U kent ook die stadsbesluit toen de tijd van dat goedgekeurd is door de president, dat de standgelden van de markten omhoog werden gebracht toen de tijd. Maar dat is even stopgezet vanwege de, als we kijken naar de bedragen van 4 SRD per dag per meter en 3 SRD 15 per dag per meter, dan zie je dat bijna dat de mensen hadden geklaagd. Dus dat is het even on hold. Maar die 1 SRD die is blijvend. Dus we willen alleen dat iedereen die 1 SRD betaalt, die 55 cent is al achterhaald. U weet het, wanneer je een ruimte hebt van een 30 vierkante meter, dan kan je niet 15 SRD per dag betalen. Daarbij gebruik je nog stroom, je gebruikt nog water en er is een hele onderhoud hier op de centrale markt. Daarom ziet u dat de markt zo is. Als u ziet naar de centrale markt, omdat het de overheidsmarkt is, lijkt het zo. Ik was met de vicepresident zondag bij de zondagmarkt bij Nieuwe Grond. En dat ziet u dat wanneer de overheid eigenlijk geen inzage heeft in een bepaalde organisatie, dat u ziet dat er meer wordt gedaan. Men investeert meer omdat men ook zelf zijn prijzen bepaalt of die standhuur bepaalt dan een overheidsmarkt. Hier bent u afhankelijk van alle actoren en dat ziet u dat de markt dag voor dag achteruit gaat omdat de standgelden heel laag is. Als je dit 1 SRD per dag per meter, is belachelijk eigenlijk. Het is, als de mensen klagen voor 1 SRD per dag per meter, dan moeten ze iets anders doen dan. Dan liever zoek je een andere plaats waar je misschien 50 cent of 40 cent kan betalen. Maar als je 1 SRD per meter per dag een dag niet hier op de markt kan betalen, weet ik niet weet ik ook niet hoe verder. Maar de standgelden zijn niet verhoogd, meneer Ganes.
ook de samenleving redelijk door. We hebben alleen uniform gedaan van iedereen betaalt 1 SRD per meter. Dus al heeft u een ruimte van 40 vierkante meter, al heeft u van 50 vierkante meter, u betaalt 1 SRD per dag per meter. Dat is nu gaande. Wat er verder gebeurt, meneer Ganesh, wat er verder gebeurt, want het staatsbesluit ligt nog daar. Ze zijn bezig met die staatsbesluit om die standgelden te verhogen. Maar alles is even on hold met alle situaties. We hebben ook aangetoond aan de minister, aan de DC van, kijk, het is nu niet rendabel om die standgelden te verhogen, omdat als u kijkt naar de kostenplaat van zo'n marktventer, wanneer een marktventer van huis uit komt, is de benzineprijs ook verhoogd, de voeding is ook hier verhoogd, alle onderhoudskosten is verhoogd. En dat, als je alles optelt, dan zie je dat de kosten van een marktventer hoger is dan 100 SRD per dag wat ze hier maken op de markt. Dus daarom hebben we gezegd van we gaan die standgelden voorlopig niet verhogen. De staatsbesluit blijft nog gewoon daar, maar iedereen gaat gewoon 1 SRD per meter per dag betalen. Ja. En dat is dus de reden, want wij zijn, zoals ik je heb aangegeven, dat bepaalde standhouders ons benaderd hebben en dat ze dus aangeven van nu moeten ze meer betalen. U zegt, in het vervolg hebben ze dus veel minder betaald dan mensen die dus de kleinere stands hadden. Klopt, meneer Gis. Dus eigenlijk, ja, wanneer je eigenlijk een bedrijf managt of ergens waar je leiding geeft, moet u altijd kijken van en overwegen van wanneer je een besluit neemt. Dan moet het ook een besluit zijn wat een uniform besluit. Dat iedereen houdt aan één regel. Je moet niet zeggen van iemand die meer dan 20 vierkante meter betaalt weinig. Maar iemand die een 1 meter stand heeft of een 18 vierkante meter heeft, die betaalt meer, 1 SRD. Dus dat was gaande hier. Dus wat ik heb gedaan is gewoon iedereen betaalt uniform, 1 SRD per vierkante meter en 1 SRD per meter per dag. En vanaf wanneer is dat ingegaan? Dat is vanaf juni, dat is 2 juni is het ingegaan. Dus nu, wanneer die mensen nu maandelijks een betaling doen bij de financiële afdeling, gaan men nu 1 SRD per dag per meter betalen, ongeacht welke grootte dan men heeft. Maar u bent wel op de hoogte van hoe groot bepaalde units zijn? Klopt. Wanneer je een vergunning aanvraagt, meneer Ganesh en ook samenleving, dan wordt er eerst een rapport gemaakt van onze bestuurambtenaren en de ambtenaren. En in die rapportage staat alles van hoe groot die ruimte is, wat je gaat verkopen, de branche. Alles wordt daar aangegeven en zo wordt het gestuurd naar de commissariat en zo wordt een vergunning gemaakt. Dus in die vergunning staat alles, de grootte, de branche, alles staat daarop. Dus wanneer er een vergunning komt aan de hand van, en u moet gaan betalen met die vergunning, meneer Ganesh. Vroeger was het zo dat men met de laatste kwitantie ging betalen, maar nu moet u met die vergunning gaan betalen, want als er een fout is gemaakt bij de laatste kwitantie, als u minder hebt betaald, misschien hoeveel jaren terug, dan gaat u toch dezelfde fout doormaken. Dus wat we hebben gedaan, u moet met die vergunning naar de financiële afdeling gaan om uw plicht te doen. Plus moet u persoonlijk gaan. U gaat niet mensen meer sturen om geld te betalen van iemand anders. U moet zelf hier komen om uw financiële plicht te doen. Omdat wanneer iemand een stand komt vragen, dan kunt u ook persoonlijk vragen. De vergunning is strikt persoonlijk. Dat wil zeggen dat de vergunning geen familievergunning is of een boedel is. Het is van u en u moet ervoor zorgen dat u alle plicht op de markt zelf moet doen. Ja. En hoeveel van die grote units hebben jullie hier op de markt? Er zijn aantallen en ze hebben zelf ervoor gekozen. Kijk, er zijn grotere units, er zijn ook kleine units. Wanneer iemand een stand komt aanvragen, meneer Ganesh, dan vraagt ze ook van, geef me een biggie stand. Kan die me seriang? Dan willen ze een grote ruimte hebben. Dan zeggen we van, kijk, zo'n ruimte is 15 vierkante meter of 20 vierkante meter en u betaalt dat. Dat gaat u betalen. Dus het is een keuze van de mensen zelf die hoe ze willen aanvragen. En wanneer het betaling komt, dan moeten ze niet klagen, ze moeten het bedrag betalen. Anders is het, ik ga je een voorbeeld geven, meneer Gis. Een slagerij. Een slagerij heeft alle apparaten daar binnen. Ze hebben vriezer, ze hebben alles. En dan betalen ze, als je ziet hoeveel ze betalen ze conform 1 SRD ook per vierkante meter. Dus een slagerij betaalt hetzelfde tarief als een restaurant, als iemand die kleren verkoopt, iedereen die een ruimte heeft, betaalt hetzelfde tarief 1 SRD per meter per dag. Dus wanneer iemand klaagt over 1 SRD, meneer Ganesh, nu 2022, dan vind ik van, nou, dan moet hij een ander werk zoeken, dus ergens anders gaan werken, maar dan moet hij gewoon de markt of het stand teruggeven aan mij. Dan geef ik aan iemand die wel kan betalen die 1 SRD, nog steeds die 1 SRD. En niet alleen de standgeld hebben we nu een uniform gedaan, meneer Ganesh, ook de parkeer. U ziet dat er een parkeer naast is. Het is nu, u koopt een kaart nu. Een kaart, dat is een weekkaart, gaat u kopen daar. Iedereen die daar parkeert, koopt een kaart. Bij de financiële afdeling of bij de loket. En een kaart kost 50 SRD voor een hele week. U koopt een weekkaart
Het is 50 SRD en die koopt het daar bij de loket en dan gaat u daar parkeren. En dat zijn van mensen die elke dag parkeren, van de marktventers, van de centrale markt en de Frieslandmarkt. Mensen die gewoon daar gaan parkeren is voor 10 SRD voor de hele dag. Dus wanneer u daar gaat parkeren, kan u 10 SRD betalen, maar is het voor de hele dag. Het is niet per uur, we gaan nog steeds niet hanteren over een uur of zo. Je betaalt 10 SRD en dat is parkeren de hele dag. Dus mensen die geen kaart willen kopen, die 50 SRD, want als men 10 SRD per dag parkeert, dan is het 60 SRD. Maar als je een kaart koopt, dan is het 50 SRD. Dus als je geen kaart wil kopen, dan betaalt je 10 SRD per dag om te parkeren naast de hele dag. En dat is een van de verhogingen dat daar is gebeurd. Want het was 5 SRD voor de hele dag. Het was niet rentabel. En dus hebben we nu 10 SRD daar gedaan. Dat is het tweede wat we hebben aangepast. En de derde is de groothandelaren, meneer Ganis. De groothandelaren die binnenkomen, je ziet het, ze komen binnen en ze betalen alleen de ingang. Wanneer ze binnenkomen, betalen ze kopen een kaart van 60 SRD per week. Dat wil zeggen een pick-up, een truck met groenten. Als je ziet, het is een hele pick-up groenten die binnenkomt om te handelen, om te leveren. Die betaalt 10 SRD per dag om te handelen hier binnen de markt. Wij zorgen ervoor dat het parkeer van zo'n handelaar gereserveerd is zijn standplaats daar. Het markt wordt nu helemaal verlicht. Er zijn zeker alles doen wij. En die persoon betaalt alleen 10 SRD. Wat hebben we gedaan? We hebben met de districtcommissaris gesproken van de districtcommissaris. We gaan nog 5 SRD verhogen. Dus nu betaalt zo'n groothandelaar 15 SRD per dag. Dus dat is ook aangepast. Dus de groothandelaren die betalen nu 15 SRD per dag voor een hele truck groente wat ze hier binnenbrengen om binnen te parkeren en te handelen. De parkeerplaats die is aangepast en dus, de standgelden is nu correct getrokken. Dat is 1 SRD. Iedereen betaalt 1 SRD per dag, per vierkante meter of per meter. En hoeveel meer verdiensten gaat de markt dus daarmee hebben? Kijk, Gecalculeerd hoeveel jullie meer gaan verdienen nu? nog niet. We zijn bezig. Dit is de eerste week, Tom, wat we nu als die nieuwe tarieven handelen. En einde van de maand, dan gaan we kijken van wat er meer is gekomen, dat we meer kunnen doen in de markt. U ziet het maar eens, we kunnen niet veel doen in de markt. We zijn zo afhankelijk van alle actoren. Wanneer we wat willen doen, u ziet het maar, dan is het echt een vertraging. Wanneer we geldmiddelen willen vragen, wanneer we geld vragen, wanneer we meer willen doen, dan is het een vertraging van hoeveel maanden. Dan is er geen geld of dan is het. Dus nu, met de verhoging weten we van dat we iets meer kunnen doen. Dan, omdat kijk, wanneer de markt open wordt gesteld, 12 uur. Dan wil zeggen 12 uur is al markt hier binnen. Moeten we ervoor zorgen dat het security is. Moeten we ervoor zorgen dat de verlichting, genoeg verlichting is. Moeten we ervoor zorgen dat het plaats waar alles zo goed is dat die mensen kunnen parkeren en verkopen. Dus wij moeten ervoor zorgen dat wanneer die mensen komen, dat alles schoongemaakt is, alles ready steady is, dat die mensen kunnen verkopen. Dus, en dat nu aan ook kost veel geld. De onderhoud vooral, alle plaatsen waar u ziet, onderhoud kost geld. Als je niet gaat onderhouden, is er hele vertraging en die vertraging kunnen we niet inhalen. Dan gaan we meer kosten maken. Dus dat proberen we klein, stap voor stap, al die wat we hier achter waren, een beetje stap voor stap om dat in te halen, zodat we straks toch kunnen praten van een mooie markt, een schone markt, een beetje aantrekkelijk, met meer security, met meer mensen. Toch? Dat die mensen weer nieuwsgierig worden om weer naar de markt komen. Want je ziet het nu, we hebben die crisisteam nu. De crisisteam is constant bezig, vanaf 8 uur tot 2 uur, om die mensen van de straat weg te halen. We proberen die mensen in de markt te brengen, we geven die mensen een ruimte, een stand om in de markt te verkopen, maar toch kiezen ze weer op straat te gaan. De crisisteam is constant bezig met ondersteuning van de politie. Soms lukt het niet, u weet het. De politie heeft zijn eigen, zij hebben hun eigen werk, ze weten hoe aan te pakken, maar het is een probleem tussen het optreden met mijn bestuurambtenaren en de politie. Soms lukt het, ik herhaal weer, soms lukt het niet. Mijn crisisteam doet alle moeite om die mensen toch van de straat weg te halen om in de markt te brengen. Ja, maar we moeten meer van de politie krijgen. Want soms zien we dat zij alleen daar zijn en de ondersteuning die is vaag, dat we het op zoek. Dus we moeten weer gesprekken gaan voeren met de regiocommandant, met de minister van Justitie en Politie, dat we meer ondersteuning krijgen wanneer de bestuurambtenaren 2 uur weggaan. Dan 2 uur gaan ze weg. Dat de hele controle en al de controle overgedragen wordt aan de politie. Want wat is er? Wanneer die bestuurambtenaren 2 uur weggaan, dan zie je dat iedereen komt weer op straat en iedereen begint weer te verkopen. En dat is het. Wanneer mijn bestuurambtenaren weg zijn,
dan moet de politie alles overnemen en dan moet de politie controle doen dat die mensen niet op straat verkopen. Dus dat is even zoek, dat moeten we even recht trekken en met de rug komen dan. Maar toch probeert het systeem om ervoor te zorgen dat die mensen toch niet op straat verkopen en eerder in de markt.